Wij gaan onze route vervolgen naar de boerderij. Waar wij het lichaam kunnen bekijken van de dode man. Wat is dit voor vogelhuis? Dit is een shrine, het is geen vogelhuis. Want dit pad volgende zouden wij moeten uitkomen bij die boerderij. Hier is een zak. Hier is een bord. Het is een zak. Schorsch, ja, daar moesten we heen. Mhm. Maar wat is dit dan? Hier liggen mannen, Dit is poppen, bijzonder. vogels. Mannen. Hier liggen mannen. Hier liggen uien. Gewoon hier in het bos liggen 2 uien. Ja. Bosuien. Ah, bosuien. Er is een houthakker aan het werk. Flesje wijn, boekje. Dat kunnen we allemaal Ik niet wilde doen. hakselaar zeggen. Dat is iets anders. Maar dat weet ik. Kunnen we praten Bier. met deze man? Ja, dus Hias. Oké. The men seem absorbed in their work. Ik kan niet met Hias praten. Hij is ook flink sterk. Dit is een workbench die ik niet kan gebruiken, wil die hamer meenemen. Wie is dit? Ik kan niet met hem praten. Lumberjack. Ja, dat zie ik. Maar dit is dan niet waar we moeten zijn. Ah, hier is een bordje. Dit is een stable, lijkt het. Hiking route. Travel hiking route. Ja, ik weet niet of ik dat moet doen. Wij zoeken de boerderij. Hier. Ja, we moeten wel de hiking route. Nou, het bordje staat die kant op. Toch? En wij moeten naar de Schorsch. Dus we gaan de hiking route dan volgen. Is daar de boerderij? Bij het hek? Mogelijk. Er zijn koeien. Oh, dus hebben we op de kaart waar die koe stond, denk ik. Op de kaart stond ook zo'n koe afgebeeld, zie je dat? Dus daar zijn we nu heen gelopen. Ja, dat zou kunnen, ja. Dat zou kunnen. Oh, er zijn 2 koeien. Wacht, aan de rechterkant van de map is ook nog een koe. Oh, dat is de koe waar ik naar keek. En er was nog een koe. Daar is een huis. Ja, rennen is nog steeds geen optie. We rennen al. Ja, dit is maar sneller rennen. Ja, dat is voor mij ook geen optie. Dus- Kijk, Worpelshoven, Schorsch. Wat hebben we hier? Ja, Water. hier. En een fennel. Lekker hoor. En, oh, venkel is dat. Nee, ik ga niet op die bank zitten. Spend time. Lekker hoor. 2 flessen. Nee, we gaan bij Schorsch praten Oh, met het ziet er de echt aesthetic uit. Zou het geraniums hebben? nieuwe hiking route. Ik denk dat hiking route fast travel is. Ja, dat wilde ik ook zeggen. Nooit een oord entdekt. Hier is een man. Dit is Schorsch Dat zelf. is de baas. Ja. Goedemiddag. Handsome man. Nou. What do you want? Hij is geïrriteerd. Hmm. Ja. Ja, hij is de vader van die zoon. Those filthy We rats! gaan eerst even vragen naar de robbers in de woods. From the highest tree. Some hunters are afraid of their own shadows, and mothers no longer want to let their children play in the fields. Even I started to look around when I walk through my forest. That's the crime. A few weeks ago, Mensen we heard zijn about bang. them for the first time about the Pascolinis. In Cathy's pub, a journeyman told us that he barely escaped them. He was very pale when he told me. I immediately bought him another schnapps, so he would stop shaking, the poor boy. The poor I boy. didn't think too much of it. It could have been anywhere, and I don't know how sensitive the guy was. But then, all of a sudden, Rezi was standing on my farm Rezi. crying. Die naam hebben we nog That's niet when I gehoord, hè, knew Rezi. they were here. Experience points plus 1. Ja. We willen naar zijn zoon kijken. Ja. Alle 3 onze dingen zijn hoog genoeg. Ja, ik Zie je zie dat? het. Ja. Argument hoog genoeg, 9. 9, 8, 8. Zullen we die van 9 maar doen dan?
En dit is dus wel wat je dus krijgt. Je krijgt dus op een gegeven moment dingen die je niet kunt doen als je niet genoeg punten hebt in precies. een bepaalde... Zullen we dan maar de hoogste doen? Oké. It's alright. Wordt groen. Go on then. But don't touch anything. Oké. Kijken, niet aanraken. En we gaan hem nog wat vragen stellen. En dus hetzelfde, ook hoog genoeg. Why should I answer any of your questions? Ja. Ja. Weer Fine groen. by me. But you promise me you'll find the bastard who did this. We gaan ons best doen voor jou. Yeah, but hurry up. I don't have all day. On the evening it happened at Cathy's pub. He meets his revolutionary friends there every Sunday. They always discuss God and the world. Their ideas are too crazy for me. Where would that get us? But when you're young, you can be a bit crazy. Dat is waar. Leubel, our Leubel. teacher. He was out in the big wide world to study in Munich. Since then, he's had all these wild ideas in his head. And his pal, Severin, he's always hanging around the school. Nou, die hebben we allemaal al gesproken. The good Dr. Schweighöfer thinks he's particularly clever, huh? He was there too. And Hans Kirgel, who used to be a farmhand. Hans Gegel, dat was die bowler, toch? Goeie naam. Ja, dat klopt. Ja, dat was de boom. Lenz and Hans Kirgel often disagreed. But when it comes to politics, they seem to stick together. I think Lenz mostly sat with them. But I'm not that interested. Oké. We willen informatie over de boerderij. About the farm? What do you want to know? Oké, alles. Many come, Yeah. many go. Just like everywhere else. Of course I like to keep the good ones. Finding decent stuff is really not easy. Dat geloof ik. We Goede mensen vinden is also had lastig, a hè? death at the farm. What happened with Tenzi is really tragic. She took her own life. We found her, Lenz and me. Oké. She was hanging back there in the shed from a beam on a rope. We gaan opeens weer Duitse vragen What a stellen. terrible thing to Ja, happen. dit is ik wil een rollenspel, wou ik zeggen. Een rollenspel. Difficulty 8 en we hebben ook 8. Lekker dobbelen met ons. Ai. Ja, lekker. Succes. Nobody saw it coming. Sometimes I ask myself whether it could have ended differently. I don't know what happened to her then. Schweighöfer picked her up. The doctor. Ask him if you want to know anything else. And here, Findeis. Hans Kirgel, a laborer. He also stopped coming recently. Ja, oh, daar hebben we beduidend minder punten in. Zie je dat? Ja. Nou, dit is een behoorlijke faal. What's going on with Hans Kirgel, I don't know. I'm not that close with my employees. And whoever doesn't want to come, I won't run after them. Is that all, or are you going to walk around here all day asking stupid questions and stopping people from working? Ja, volgens mij was je niet echt aan het werk, meneertje. Maar goed, we mochten wel gaan kijken. I can examine the body now and I should ask the doctor. The body, dat zal binnen zijn, denk ik. Lijkt me wel. Knock of weg in? Enter en take a look. Examine the hands. We gaan eerst kijken. Ja. Ja. His eyes are closed. Ja, dat lijkt me logisch. Search the clothes. Oké. Crumpled piece of paper. Aha. Oké. Oké, ja. De priester weet misschien meer over deze bijbelteksten. Het kerkelijke kruis is opvallend.
All the clues seem to point in the direction of the church. Ja. Examine the hands. Nou, dat ook eens doen. Dirty and cramped up. Er zit iets in waarschijnlijk. Fysiek, open the hand. Oh jee. Als we nu falen, dan breken we zijn hand af? Of wat is het? Ik hoop het niet. 1! Jezus. Ik kan Lekker, nog hoor. plus 3 kan ik nog nemen. Zullen we dat doen? Ja, Voor de zekerheid. dan zijn we dronken. Och. Oh. Ja, door het biertje is het Lekker gelukt. hoor. Nou, wat vinden we? Een button. Ah, hij heeft een knoop. Van de dader. Maybe the village doctor. Aanknopingspunt. Ja. Dus we moeten met de dokter en met de pastoor gaan praten. Kijk, als je het als de dokter... Is there a button missing from Schorsch's jacket? We zijn ook weer dronken. Maar nu is dus de vraag, kunnen we fast travelen met het systeem? Hier zijn waypoints. Places. Dus dan kunnen we bijvoorbeeld naar de church. Kan dat? Nee. Ik ben een goed idee. Ja, we zijn ook weer 2 levels up. Dus we gaan gewoon weer het rijtje af. Hè. Medical care, nee, dat zijn alle dingen die we ontdekt hebben. Maar dit is de map. Wat is dit? Dit is de map in het groot. School in. Ja, fast travel is dan toch geen optie, lijkt het. Ik kan nog zoomen. Nee, zie je dat? Fast travel lijkt geen optie. Oké. Of misschien moet ik bij zo'n paaltje fast travelen. Dat het op die manier van van paaltje naar paaltje is. Kijk, hier is een bord. Er staat ook zo'n ding bij. Kijk, travel hiking route. Ja. Lekker. Dan gaan wij naar de church. Daar moesten we een vraag stellen. Over al die brieven met die kruisen erop. Pastor Biella. Kijk, does this envelope look familiar? Ja. Nee, we gaan eerst vragen over de Bible verse. Gewoon bovenaan beginnen. Neutraal houden. A Bible verse. I see. I would like to assume that I can help you with that, dear Valentin. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desires. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth. For there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. This is John 8, from the Gospel according to John. Het evangelie van Johannes. I know that section, yes. I've read it countless times, dear Valentin, but this particular page doesn't sound familiar. This page could really be ripped from almost any Bible. A disgrace to treat the divine scriptures like this. Hard to believe. Truly a disgrace. Ja. Dankjewel voor de informatie. De envelop. Of course I know these envelopes. Can I ask where you found this one? This envelope was found with lens? Ja. In zijn You will zak. probably find such an envelope in every house in the village. And elsewhere too. The envelopes are made available to every parish in the area. Oké, For dus dat doet vermoeden Ja, dat dat het we niet niet bijzonder is dat hij een envelop My heeft. messages to the parishioners in writing. Then they receive them in an envelope like this. But I only seal the letters in rare cases so that people can use it again. A lot of things are scarce here, dear Valentin. It's not the big city here. Consequently, everyone here has these envelopes and can also use them for their own purposes. Of course, Lenz has also received letters from me, only, I think, not recently. I think. This is Oberlechner. Yes, Aha. Renate. A good soul. Renate. And I cannot stress this enough. An excellent household help.
She has been with me for a long time. 12, 13, more than 10 years in any case. Maar dan was het gerucht dat hij iets had met die housekeeper, toch? Ja. You know, unfortunately, God took Renate's husband away some time ago. She was left all alone with her boy. In the meantime, of course, Maxel is no longer a boy either. Maxel. And that's how Mrs. Oberlechner came to me. After all, in the community you have to be there for each other. Renate needed a job, and I needed help. And such a household is really no job for us. Isn't it, dear Valentin? The boy, Maxel, we moeten weer een spel gaan doen. already experienced a lot. Mrs. Oberlechner and me. Waar onze rank Over the niet years, hoog is. You also get to know each other better personally. Zie je dat? When you spend so much time together. On a personal level, you certainly know what I mean. Ja. Difficulty, ja, we hebben een negatief van bier. Ja. Ja, dat klopt. Oh. Net hadden we profijt. Oh. Oh. Ah, lekker. I could really take that question personally, dear Valentin. But your friendly manner tells me that Precies. you mean no harm. Ja. And I can assure you that I have no sinful thoughts about Renate. The Lord has no Goed understanding om te for weten. such things. We gaan ervan I uit am dat a hij man als of God. geestelijk That eerlijk is is where my tegen ons. loyalty lies. I Ja. made a covenant many years ago with God and my church, and I honor that covenant every day. I can imagine how you come up with such nonsense. Yeah. The people here in the village are always talking shit about someone. And yet, or precisely because of this, I am grateful every day for being able to hold my guiding hand over the community. Oké. Bedankt voor de informatie. Ja. Task updated. What is it about the Bible verse? Ja. Maar Ja. ja, dat weten we nu eigenlijk nog steeds niet. Nee, want die man kan ons dat niet vertellen. We moeten de dokter nog vragen. Ja, de dokter. En die... Oh ja. The priest having a relationship. Dat hebben we net gevraagd. Ja. Maar daar moeten we blijkbaar alsnog iets over ontdekken. Ja, we hebben nu informatie over de priester. Collected information 5 van de 15. He is one of the traditionalists. Ja, en hij kon niet vertellen van wie die Bible page is, omdat iedereen wel zo'n ding heeft. Is dit de dokter? Ja. House of the Doctor. Geef informatie. Ja. Vertel Actually, het I'm eens. not allowed to. You know, medical confidentiality. Has Schormeyer approved this? Nou, we kunnen 1 en 3 gebruiken en 2 niet. Zeg het maar. Nou, dan 1. Ja, You are right about that. Aan het lopen heb ik flex. één. The victim had a wound on the Information back of the mission. head. Impact with a blunt object. However, I cannot say for sure whether he died from it. It could also be in the fall. Oké. That was The tragic. maid at the farm. Unfortunately not uncommon nowadays. People are getting worse and worse, and nobody cares. In the past, there was simply more cohesion. Cohesion. Today, it's Cohesion. every man for himself. As doctors, we are powerless in the face of this. We need a new science that deals with phenomena like these, that would investigate such phenomena. We are only called when it's already too late. I could only determine death. Dankjewel. Nou, dan kunnen we nog bij die dude kijken of hij een knoop mist. En we waren weer een leveltje up. Dus we kunnen weer een puntje verdelen. Zo, ploep. Of die dude een knoop mist. Waar is die kroeg? Daar helemaal achteraan. Hè? Ik zie hem rennen met zijn scheve hoofd. Ja, ons biertje is bijna verwerkt. Schorsch. Kijken of hij een knoop mist, Schorsch. Hij zit hier nog steeds. Ja, mist hij een knoop? Dat is de vraag. Hallo, Schorsch. Use information. Kijk. By name or what? No. What do you want with that stupid button?
Do you want me to sew it on or what? Do I look like a woman? Charisma hebben wij een volle balk, dus dat lijkt me een goeie. Ja. Ja. We hebben 11 en het is difficulty 6. Het ziet er hoopvol uit. Het ziet er heel hoopvol uit. Huts. Alright. But I didn't bring my jacket today. It was too warm earlier. You can keep the button if you want. Maar Dus? is die van hem? Zegt hij niet. Oké, the crime scene that night. Well, I guess I had something to do there. It's not forbidden. Or is it already forbidden to walk around? Huh? Is it? Watch reaction. Oké, we kunnen een water nemen, dan krijgen we +3. Nou, dat is goed om, als we dat nodig hebben. -1, dat is te overzien. Oké, nou, Schorsch. Yes, of course I can, but why should I? Kijk, hij is I don't see why it onzeker. would concern you at all. And how about you stop asking questions and focus on the essentials? Kijk, Or you hij is better make sure you nerveus. get the hell out of here. But be quick about it. You can also leave the beer. Confrontation. Ja, we gaan hem confronteren natuurlijk. Toch? Dat denk ik wel. Ja, we zijn een investigator. Ja. What? Where? What do you mean now? Argue, 3 van de 3. Ja, we hebben alle informatie. Ja. Let op, we gaan eerst de informatie gebruiken, daarna gaan we bedrijven. You have suspicious space. Ja. I don't know now. That doesn't mean anything. Jawel, informatie. Ja. Small beads of sweat form on his forehead. Gewoon What do you spannend want? muziek. Ja. Ja, ik ga gewoon deze alle 3 proberen, toch? Ja, dat denk ik wel. Kijken hoe ver we komen. Water is nog +3 indien nodig. 20, lekker hoor. Oeh. Gebruik water. -1, dus te overzien. Ja, dat is genoeg. Oh, Dat is lekker. genoeg. It's okay. Look at them. Kijk, we hebben die schoenafdruk gevonden. Ja, dat is een hele verdachte man. Ja. Volgende vraag. Oh, kijk, dat water werkt ook nog allemaal mee hier. Wat we net gedronken hebben. Kijk, geen Ja. stress. We hebben nog 15 punten. Sowieso. 1. Ja, boeit me niet. 1. Boeit me niet. Hup. I think. We gaan ook nog 2 zeggen. Toch? Ik denk het wel. What kind of a Nee. stupid saying is Oh. that? Wat? Kut. Maar niet uit. Hup. Fysiek. Oeh, dit wordt Link met de laatste beurt. Nee, dit wordt niet Lekker, Link. Pakken deze man. Ja. You can't do anything to me. I advise you to leave Ja, me alone now wij and sneak adviseren back jou into om- town. Niet zo'n mafkees te zijn. Precies. Hij huilt. Hij huilt. Wat een You man. said I was in a fight? I don't even remember that. That I was also supposed to have been at the scene of the crime? That the lens is lying there, beaten to death? It's also terrible. I only Hij remember is coming genaaid, vertelt hij. here. It was a Sunday. That's when everyone meets at the inn. Misschien is hij gedrogeerd. What happened next? I just don't remember. Denk je niet? I try to remember, but there's just nothing. I can't find my jacket either. I don't know Ja, where it is. natuurlijk. It didn't get left behind the cutties. I just don't know anything anymore. Nothing at all. Please, Valentin, tell me what you know. What have I done? Did I really kill Lance? Ja, nou ja.
Ja, Ik denk dan toch maar 1. echt? Want anders... Maar bij 1 staat rood daarboven. Ja, maar we weten helemaal niet wat dat betekent. Dat weten we niet. Nou, ik doe wel 1. Ik ga kijken wat er gebeurt. Valentin, Is er rood? you're such a clever man. Can you please help me find out what I did that night? I need to know what happened. Ja, wij willen ook weten wat er gebeurd is. Great, Valentin. Let's do it. We willen jouw jas. Ja. Yes, of course. We have to find the jacket. And, how do we do that? Nou, 1 hebben we de meeste punten voor, dus dat doen Ja. we. En we hebben nog 20 water gedronken. Ja, 20 water. Lekker dobbelen. Hup. You mean when we're both as full as I was that evening, then I remember again? That's what Dat I is call niet a wat Ik wij denk, we bedoelen. gaan bier drinken. Let me know when it's ready to go. I'm We always gaan up bier for drinken. that. Ja, wij gaan bier Wat drinken. een slecht idee. Valentin, Wat een goed idee. Wat een slecht Wat idee. een goed idee. Hebben we straks weer een video van 1 uur dat we niet kunnen lopen? Misschien krijg je een achievement. and then he said to him, what are you looking at? You see, looking at? Because he hit him in the eye with the pitchfork. You see? Oké. A toast to our King Ludwig II. Long live the King. Cheers, Valentin. We blijven maar toasten, The jongen. war against the bloody Prussians. Just a grace. No big deal with their bloody tinderpin rifles there. They shot back 3 times while we were still reloading. Damn bloody Prussians, I tell you. So fast! Now that's what I call speed, Valentin. Nobody's used to that. I tell you, it's all Maar unnatural. treinen ineens. I wonder if God wants people to travel on trains like this. I don't believe it. That's something else. A war like that. You wouldn't wish that on your worst enemy. That's not human. No. You have to give up your humanity. And I'm telling you, Valentin, you won't get your humanity back. And now I know I certainly took something to drink with me during the night. Hij heeft flessen meegenomen. Die hebben wij, toch? Ja, wij hebben 2 flessen gevonden. En hij is in slaap gevallen. Puff added drunk. Ja, oh. Lekker hoor. 3 Schorsch. maar. Easy. If I find the jacket and a button, follow the trail of bottles. Ah. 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 Een goede feature dit. Ah. Lekker hoor. This is where I should look around. Hier glimt iets. Beneden. Traces on the ground. Oh, dat wil ik wel even inspecteren met mijn acumen. Die mouwen onderzoeken. Bauchgevoel. Ja. 1. Oh. Oh. Nou, dat is het wel. Bij deze zit 1 er dan volgens mij niet meer in als je rolt. Oh, dat zou kunnen. Ja, we hebben het wel succesvol afgesloten. Ja, Wat heeft Schorsch? Ja, die is tegenaan zijn zeiken, denk ik. dat denk ik ook. Je mouwen Ja. om te volgen. Nou, daar gaan we. Gaan we terug. Oh. Gefaald. Ja. Examine the ground more closely. Dan kan ik ook weer iets doen. Ground digging. Im ground digging. Ja.
Oh. Nou, het graven kunnen we. Ja. Dig nonetheless. Oké. Dit is een pissing place. We gaan toch graven. Ja. Zo zijn wij. We zijn fysiek sterker geworden door bier te drinken. Ja, natuurlijk. Oké. We gaan graven in pis. Ja. Ik wil... Nee. Laat maar. Oké. We hebben Lekker gegraven hoor. in pis en het heeft ons We niks weten nu opgeleverd. heel zeker dat hij moest pissen. Ja. Sterker nog, dat was ook het eerste wat ik zei dat we hier zouden vinden. Goed, we volgen de trail. We hebben ook nu poep aan onze handen. Zie je dat daar rechtsboven? Crime scene. Hé, maar hier waren we al geweest. Ja. We gaan het bos in. Oh, hij is verder gelopen hier. Wat heeft deze man gedaan? Dit is een pretzel. Met left shift, ik kan hier ook mijn handen wassen in het water. Want ik heb poep aan mijn vingers. Maar die Schorsch heeft dus deze looproute gedaan toen hij dronken was. Dat doen wij nu toch ook? Ja, dat is waar. Dat is waar. Huts. Hoe heeft hij al die flessen meegekregen? Ja, dat is inderdaad... Oh, kut. Buff edit, wet. Oh, maar ik heb geen poep meer aan mijn handen. Nee, maar je kan ook niet springen. Nee. Ik ben nat, maar ik heb geen poep meer aan mijn handen. Springen is geen Je bent ook knop. ontpoept. Ja. Dus ik moet inderdaad... Nou, dat we dronken zijn helpt niet voor rechtlopen. Nee, hè? Zie je dat? Hij draait weg. This is where I should look around. Hier is een verborgen fles. Examine. Take a closer look. Hij was in Fysiek. die scheur. Min 1, dat is te overzien. Nog een keer min. Is goed. Ja, dan zijn we er al, want 11 van de 11, dat kan niet slecht. Het is te donker. We hebben een lamp. Rode wijn. Goede rode wijn. Hij is gewoon een zuiplap. Hij heeft een secret stash met wijn. Ja. Oh. Oh. En een bottle print. Iemand heeft recent hier een fles wijn uitgepakt. Maar we hebben ook een lamp. Ik wist nog de lampknop. De lampknop. Ja. Follow the trail of bottles. Doen we nog Die man had steeds. echt wel flessen bij zich. Ja. Hier is weer een aanwijzing. Investigate flowers. Nou, daar gaan we weer. Misschien is het weer een plaslocatie. Misschien moeten wij zelf wel even pissen. Dat zou zomaar kunnen. 1919, dat kan dus wel. Ja. Blijkbaar. Oké. Een appelboom. Hier kon ik iets. Open. Close. Waar zijn we?
Huh? Gaan we weer Oké. terug. En op het de rad. De fles is daar inderdaad. Uitkijken met die dronken looproute. Dit is een shortcut. Daar kwamen we vandaan. Kan niet. Ja, dat weet ik. Maar ik dacht misschien kunnen we een shortcut openen. Dit is weer een ander schuurtje lijkt het. Ja. Dit is een bordje. Oh, het is zo'n brief. Decipher the note. Dat is waarschijnlijk weer zo'n brief van de profeet. Of van die... ik ben de naam kwijt. We gaan er niet achter komen. Nee. Oké. Volg de fles. We gaan linksaf. We gaan I wonder what he was doing here. Dat is een ladder. We moeten ook een pretzel eten. Zie je dat? Ja. We gaan die ladder bestijgen. Investigate ladder. Look around. Nou. A window is still open. We moeten eerst sober up. You go sleep it off. Oké. Oké. I should come back during the day and question the residents. Oké, maar dat betekent dat we dus terug moeten naar de kroeg. En daar moeten gaan slapen. Dat denk ik. Ik ga even We deze kunnen nu log geen pikken. flessen meer volgen. Nee, want de ladder is het einde van de trip. Dus we gaan 3 keer 11. Bandage 3 Nou, keer. handig. Al die damage die wij oplopen. Ja? Maar goed, nu moeten we dus de weg terugvinden naar de kroeg. Hier staat een bord. In. Nee, dat staat hier niet. Dat staat er wel. Jawel. In. staat Ja. er. Ik kan niet met dronken ogen kijken. Dronken oog. Dit is de in. Dit is letterlijk Ja. hier. We zijn er helemaal omheen gelopen om hier weer terug te komen. Ja. Oké, We gaan slaapjes doen. ik kan zeker slapen zien. Go to sleep. Sleep until the next morning Oké. maar doen, hè? Ja. Dan gaan we de volgende ochtend kijken wat er te vinden is bij de ladder. En we zijn level up. Ja. 2 keer. Plop, plop. Nou, dan gaan we nu question Ladder. the residents bij de ladder. En dat was gelijk hier om de hoek, dat scheelt. Dan moeten we wel bij de voordeur zijn natuurlijk. Deze vrouw denk ik. Apollonia. Polonia. Goeie naam. Do you know Schorsch? If you don't want to interrupt, why do you do it? You're the guy from the city, right? The one walking around asking questions. Yeah. Schorsch, know him? Whoever told you that, unfortunately, wasn't talking nonsense. What did he do this time? Goeie vraag. I can imagine he has gaps. He probably doesn't remember anything. Oké. Unfortunately, I am not that blessed. What kind of a relationship that is? Not a very decent Use one, I would information. say. Schorsch brings you flowers. Hebben wij gevonden. Ja. Well, yes, but flowers alone don't help me. Tell me, how do you know that? You seem to know a lot. Yes, well, zijn Schorsch een came weetman. during the night. Ja. Daarom hebben wij XP gekregen, omdat wij een he weetman was zijn. with me. No one came that night, if you know what I mean.
Ja, we hebben die dure wijn had hij. You're right about Yeah. Kijk. that. Better than nothing. But that night I was already sick of it. I have to be honest. Men have no idea about some things. Dat is waar. Mannen begrijpen het niet. Ja. Let's see if it works anyway. That's exactly what Schorsch said. I'm sure you're wondering Hij doet what's ons the denken deal with gezicht. Schorsch and me. Ja. Maar dit is de chickie van Schorsch. Ja. When it started, he was so romantic. My Schorsch. He said he would marry me if he had the money. Ah, Nothing but empty words, I tell you. Only lies. zo van een and taalgebruik hier. He often treats me like a whore. Imagine that. Well, in the beginning it was all very different. He made an effort. Once we went for a walk in the forest, down by the river. We were so in love that we didn't even make it home, you know. And once we even went to Munich together. Schorsch had some business there and he took me with him. That was quite an experience. But now he only shows up in the middle of the Received night when information. he's so drunk. Ik ga daar ook weer wat Yes. informatie But op doen. different. I was already quite angry with him. Because Zij was he's always boos. like that with me now. So I said to myself, no. I said to myself, you won't let him in again. I won't stand for that. I'm telling you. Then there was silence. For the time being. As I lay in bed again, I hear rustling, Hij wilde moaning, ongevraagd binnenkomen. I thought to myself, what is going on? I look out the window again, and there's Schorsch standing on a ladder. He had flowers in his mouth. He's holding on to the ladder with great difficulty. Everything is shaking. I could already see him fall back over. So I helped him in. He handed me the damn flowers with a drunken grin on his face. He wanted to kiss me too, but I have to tell you, Zo gaat I dat, hè? stank like a whole distillery. I told him to lie down and be quiet. He could stay the night, but do you think he would have given up? That womanizer. All the Womanizer. time he was running his cold hands under my nightgown talking rubbish. And all I really wanted was to sleep. When you have a man in your bed already and he tells you things like that, well, sometimes it's urgent. Oké. Wat een vreemde vrouw. And then Yeah. I get carried away with the drunken idiot, you see, and nothing works. Nothing at all. Dead in the water, you know. And then the night Okay. was already over, and the shouting about Len started outside. That's when I threw him out, and his stupid flowers right after him. Oké. Heeft hij zijn Het is jasje wel hier laten liggen? Ja. een alibi. No, he left it here. Ja, Stupid het jasje fool. is hier nog. I give it to you right away. But Valentin, can I ask you something else about Schorsch? Because you've already met him. Nou, vraag maar. So, what I actually wanted to ask is, you've already met Schorsch. Ja. Can Wat Jongen, een jongen, vrouw, wat moet je jongen. gaan bemiddelen in deze That's relatie? me, or whether I'm just imagining Wat een goed things? idee. That Ja, would be great, Valentin. oké, leave conversation. Dus, wij gaan weer terug naar Schorsch. Schorsch is innocent. I have to inform the teacher. Ah, Ja, hij heeft een alibi. Want hij was bij deze vrouw. precies. Maar hebben wij nu ook geconstateerd dat zijn jasje niet een knoop is dan? Dat denk ik. Want zij zei, ik geef je meteen de jas. Dus Ja, ik precies, vermoed ja. dat inderdaad... Kijk, en we moeten dan praten met Schorsch. We hebben geleerd waar hij was. Ik ben de weg kwijt. Ik moet een afslag verder. Nee, niet. Waar wil je heen? In. Nee, je moet terug. Ik wil naar de in. Terug, links. Links. Ja, nee. Nee. Terug. Hier. Daarheen. Ja, oh ja. Ja. Ja, jij zegt links. Ja. Vertraging. Schorsch. Wij hebben onomstotelijk bewijs dat jij onschuldig bent. Maar dat je wel een sukkel bent. Ja, we beginnen vooraan. Valentin, you really are something else. I don't believe it. But tell me right away, do I have anything to do with Lance? Nee. My dear, now I'm reassured. Honestly, true.
Thank you for helping me. Een duimpje. I really owe Thank you you one. for helping me. Nou, wat vind je van die chickie? Apollonia. Yes, she's quite a beauty. And she's nice too. She's got that Ze is mooi appetite for en me too. aardig. You don't see that very often. That's amazing. Well, I like her. But you know, I can't offer her anything. Things aren't what they used to Hij heeft be. slaapproblemen. I can hardly sleep anymore. Well, the beer helps, but otherwise, when it's suddenly quiet and dark, then I hear them screaming. Wat? Ah, hij heeft Suddenly, PTSS. back in the middle of it again. Vanuit de oorlog. War, Mogelijk. blood everywhere. But I also, no, Valentin, I can't tell you. You know, sometimes I even see them. Sometimes when I wake up, he sits there in my room Ja. on the chair and looks at me. But he says Hij heeft nothing. nachtmerries. Never. Just looks. Arme man. Such a young man. Almost a boy. And the blood everywhere. I almost pee my pants every time. It scares me so much. And maybe I'm losing my mind too. I really don't know. But that's not a clever man. I'm not a clever man anymore. Nah, she should find someone better. But somehow she doesn't do that. Once she said she really liked me. So I asked myself if I should say something. I mean, should I tell her about it? Why I can't sleep and all that? Nou ja, je weet wat ik als advies ga geven, hè? Do you think that's a good idea? Altijd eerlijk zijn. Altijd eerlijk zijn. I could support Apollonia in her decision. Should she try it with Schorsch? Ja, misschien kan zij hem aansporen om minder te drinken. En dan gewoon Normaal hem... te doen. Wat? En dan gewoon normaal te doen. Ja, maar ook dat hij misschien minder bang is als hij met haar samen kan slapen. Hello, Valentin. What brings you here? Ja, je hebt ons een vraag gesteld. I spoke to Schorsch. Really, Valentin? Information missing. So, Oeh. what do you think? Oh my, poor Schorsch. It's terrible, all this with the war. One can't imagine what it does to people. But thank you, really, Valentin. You're one of the good ones. You're one of the good ones. But, Valentin, just between you and me, what do you think? Is it all just fun for Schorsch, or is he serious about us? Ik denk Should hij wel I give serieus him is, another toch? chance? Denk ook. Valentin, do you really think so? Yes, it could be something with Schorsch. Oh, thank you, honestly. Then I only have to take care of What? one other thing. Wat? Because I'm expecting, but I can't What? imagine all that right now. Maybe What? later with What Schorsch, a but twist. not right now, no. Ja. The thing is, I just can't do it now, married or unmarried. Maybe you can't really understand it. How can I explain this to you? We zijn een arts. Je It's kunt not gewoon always praten right met to ons. have a child. Often the timing is bad. Sometimes the right time may never come. But I don't know that for myself. I just know that it's not right at the moment. And I have to be able to decide for myself what happens to my body and my life. Don't I? At least that's 3 minuten geleden. Ja, hij was dronken in mijn slaapkamer. En ja, dan gebeuren dingen. Of course, I Nu? know about ben it. zwanger! I'm not naive. Nou I zeg. know many stories of women who have not survived such a decision. Wat? Een wijf. The despair, the fear, the pain and the blood. I've seen it myself, Valentin. If that is the price I have to pay, I will do that. I will not be a broken mother who hates her Before child. I die And I in will not be a childbirth. bad mother Wat? who gave up her child. What? Before I die in childbirth, I'd rather die in abortion. But, you know, that is not how it has to be. With a doctor, I could survive the operation. He has the necessary means, and he can save me if something goes wrong. But I could never ask him. The whole place would know about it. If you talk to the doctor, We no gaan haar one wel will do helpen, anything. want zo zijn wij. You can help Precies. me. You can ask him.
Misschien kunnen we haar gelijk onderbrengen in psychiatrische inrichting. Valentin, please. Thank you, Valentin, honestly. Your help may save my life. If you don't talk to the doctor, I'd go to reason. We moeten naar Schweighofer. How that would end. But if you ask Schweighöfer, Ja, dat is goed. We kunnen het vragen. then maybe he'll help me. Unfortunately, I have to tell you that I don't have any money to pay him either. And also that some people here will certainly not be thrilled when they find out that you've helped me. We gaan naar de dokter. Ja. Thank you, Valentin. Maybe now it will end well. But no one must know, not even Schorsch. Otherwise, I'll get into trouble. I trust you with this. Jezus, wat een verhaal. Safe way to get an abortion. Wat een bijzondere objectives in deze game. Ja, de arts. Waar is de arts ook alweer? Ja. Is dit de arts? Nee. Ja. Nee, dit is Hans Gegel. Dit is de kerk. Nee. Dit is de burgemeester. We kunnen ook gewoon een kaart gebruiken, maar dat zijn eigenwijs. Zou kunnen. Hier is een school. Daar is de arts. Ja. What is it about? Apollonia. Is she missing something? Oh, that sounds worrying. What is it about and how can I help? Of course, this is an extremely unfortunate situation. As far as I know, however, I have absolutely Wat nothing een to do with opmerking. it. You would think so, yes. So you just come walking down the street and ask me on the public streets in front of everyone's eyes and ears if I can perform an illegal abortion? I should probably give you a thorough examination. You have ideas. And you obviously haven't yet realized that here every bush, every stone knows immediately about everything and everyone. This damn place! This is indeed not an easy situation. I can imagine that it puts a strain on her, and I must admit, I think En je it's bent good een dokter, that dus she's je moet seeking gewoon help instead of mensen doing something helpen. stupid. Abortion should not be taken lightly. A lot can go wrong. Unfortunately, I only have very limited options here. In the city, it would be completely different. And as I said, it's not legal either. I won't have to explain that to you. I'm taking a big risk by helping you both. I'm risking my own head with this. However, an abortion on your own is almost a death sentence for the young woman. Lijkt me ook een slecht And idee. now that you have told me about the matter, I cannot let her run into Kijk, misfortune. medical obligation, dat zei I ik al. should hè. at least fulfill my medical obligation. What kind of doctor would I be if I didn't even try to save at least this one life? Probably not one who deserves his license to practice medicine. Very well. Under the circumstances, I am willing to help you. But it's not for free. If they Oké, find dus out, wij moeten hem we will betalen. both feel the Ja. pinch. Oké. You must maintain absolute silence about this. Both of you. Die schat. Yes, Het is niet genoeg. unfortunately, that's not enough. We kunnen Come back onze when you've inventory got the verkopen. money. Ja. En wat is dan wel genoeg? I have to get 200 pennies. Ik heb nu Wat hebben we? 8. Maar ik heb dingen die ik kan verkopen. Ja, je kunt een hamer verkopen. Waar is een handelaar? Bij de in? Is dat zo? Nee. Waar was het ook alweer? Ik weet het Hier niet is meer. de kerk. Ik weet nog hoe het eruit zag, maar ik weet het niet meer. Hier is een fast travel, een vogelhuis. Dit is het begin van het dorp. Hier zit Chicky. Oh, dit is die Renate. Ja. Die housekeeper. Well, such a handsome young man. Yes, that's Ja, right. het is A Renate. visitor. What an unexpected pleasure. I am a Visikatsberichterstatter.
Would Lekker you look hoor. at that? Census reporter. How interesting. My goodness, please call me Renate, Mr. Valentin. Otherwise, Renate. I feel so old. How can I help? Yes, please, Use Mr. information. Valentin. Ja. Of course, Mr. Valentin. Oké, ik denk 3. Oké. Who do you think you are? Ja, You dat just was blurt niet out verstandig. such an infamous accusation like that. Outrageous. This is unacceptable. After all, you don't know him. But people just like to gossip. You know, normally not so much happens here. Then you just make something up. But there's really nothing to this story. Some people are just a bit narrow-minded. They just can't imagine that Mr. Byerle and I have a friendly and respectful relationship. Nothing else. I'm not bothered by that. What's the point? Oké. Sometimes the priest gets a bit angry. Dus but I beide have enough partijen to hebben do. nu bevestigd dat zij Actually, I niet should een be romantische getting back to relatie work, hebben. Mr. Valentin. Yes, please, Mr. Valentin. Oké. Wij zoeken nog de winkel. De Lumberjack Camp, de Western End Inn Church. Ja, daar kan ik wel lopen. Ik hoef niet vers te even naar de inn. Dit is het einde van de straat. Bij de kerk is geen handelaar. Dit is de dokter, dat is ook geen handelaar. Het schoolplein is geen handelaar. Hier wordt gezaagd. Dit ziet er handelarig uit. Handelarig. Of niet? Ja. Ik kan niet Geen praten oma. met deze mensen. Nee, hier is een koe. Ja. Het ziet toch minder handelarig uit? Ik denk dan toch bij de inn. Ja. Dat gewoon de innkeeper zelf... misschien dingen verhandelt. Schorsch heeft hoofdpijn. What can I Ja. do for you? I would like to buy something. Kijk, en dan kunnen we zeggen 2 borstels. Weg ermee. Ja. Maar hoe moeten we... Een hamer. Of een hamer. Weg ermee. 4. Kaas? Simple shoe care set. Weg ermee. 2 lantaarns. Nou, de 1 lijkt me genoeg, dus de andere kan weg. Zout. We hebben nog iets duurs. Lubricating oil. Daar heb ik er 3 van. Nou, 2 verkopen, daar heb ik genoeg. Ja. Zo, daar hebben we genoeg geld. 1 abortus alsjeblieft. Ja. We kunnen ook nog met haar iets anders doen trouwens, zoals nog die andere sidequest. Kijk, use What can I information. do for you, Mr. De Townsend? suicide, hè. Sensi, yes. Sensi. That was terrible. Such a young woman, and then she's hanging from the beam in the shed. I think old Schormeyer had a hard time with that. Ja, dat is niet zo gek. I think he liked her. She had been with him on the farm for a long time. She arrived here years ago with her little sister, Resi. Ah, It's actually a Rezi, die nice naam one. hebben we al I eerder think the gehoord. girls went through quite a lot Bij before die they came farm. to the Ja, farm. we moeten hier met een bijzonder lage charisma meten iets Rezi doen. is no longer good with other people. Ja, zie je dat? Ja, laten we gelijk negatieve worpen doen. Kijk, dan zijn we er vanaf. Heel goed. Goed, ja. I Yep. don't know. Schormeyer gave the girls a little old wooden hut back there in the forest. Rezi has been living there for some Oké, time dus now. Rezi She knows woont a lot in een about skere plants hut and en ze makes maakt tea thee. bags and tinctures and lucky charms and all sorts of things. She then sells them to earn a bit of money. Of course, that's not much, but she Met doesn't een need nog it. lagere charisma meter gaan we de Taking volgende care doen. of the rest. Ja, dat is een goed I idee. don't know how Rezi is coping now. We never see or hear anything about her. Jezus. Nou, min 1 is te overzien. Min 8 niet. Not that I Meh. know of. People probably keep that to themselves. Schormeyer was very upset when the suicide happened. Ja. He obviously sent for Dr. Schweighofer straight away, but he couldn't do anything for her. And then they weren't even allowed to bury her in the cemetery because of her suicide. Ah, The church doesn't allow that, says the priest.
Schorsch is rather religious, so that was a bit much for him, I think. I think he even found her himself. The poor girl. Hanging herself on his farm. And then she can't even be Dat is buried. tragisch. It's Tragisch. tragic, all of it. Hmm. What can I do for you, Mr. Townsman? For God's sake! Has something happened? Surely one of the woodcutters again. This is a dangerous trade. The best thing to do is to go to Schweighoven Schweighoven, our verkoopt doctor. bandages. His house is centrally Dat is wel located logisch. in the village. Or ask Rezi. She Ah, will Rezi. certainly help you too. Laten we het She nog een lives keer in the over Rezi southwest hebben. near the Schorsch farm. Ja. What can I do for you, Mr. Townsman? Nou, dan hebben we nu alles gezegd wat we hier wilden zeggen. I should see the doctor. Voor die bandages. Dus dat moeten we doen. En we moeten de dokter ook geld geven. Ja. En we moeten die teacher nog informeren dat Schorsch geen moordenaar is. Hier zit iemand in de lucht. Dat zijn wij zelf. Nee, dat is teacher Leubel. Een rare... Wat? Lekker hoor. Nou meneertje, ik wil wat bandages voor jou. Not only that, Mr. Schmidt. Here, have a look at my goods. Kijk, hij is nu een handelaar geworden. Ja. Dan kunnen we zeggen, we moeten bandages kopen. Want dat is de missie. Zo. Dan gaan we nu met hem praten voor die quest. Hier is geld. Do you have the money for the treatment? Ja. Yes, that's enough. Tell Apollonia she can come to my place tomorrow evening around 10 o'clock. But tell her to be careful not to be seen. Ja, dankjewel. I can tell Apollonia. Rezi can get me a bandage. Dus we moeten ook nog Rezi gaan ontmoeten. En we moeten teacher Leubel nog vertellen dat Schorsch onschuldig is. Maar laten we eerst even naar Apollonia gaan. Want dat is de loopquestroute waar we nu mee bezig zijn. Deze man heeft ook wat gedronken. Ja. Apollonia. We zijn ook weer level up. Zo. Dan gaan we haar vertellen dat ze naar de dokter kan. Dan is ze bij gaan zitten. Hello, Valentin. What brings you here? Nou, ja. Really? Valentin, that's a load off my chest, honestly. What did he say? That's a big load off my chest. I was so afraid, but then maybe everything will go well in the end. I'm sincerely grateful to you for everything, no matter what happens now. En wat levert Thank ons you dit op? for helping me and for standing by me. I will goeie never vraag. forget that. Kudos. Task completed. The burden of love. Beetjes. Nou, dan gaan we naar de teacher. En als we daar dan ook mee hebben gepraat, dan moeten we nog naar Rezi. Dat is nog een actieve task. Kijk, die teacher die zat hier net in het luchtledige. Hij zou hier moeten staan, maar hij staat hier niet. Dit is de assistent, toch? Oh nee, dat is hem wel. Oh jawel, dat is hem wel. Die assistent staat daar links. Ja. Hallo, Mr. Leubel. Can you? What evidence do you have for your claim? Acumen hoog genoeg, dan doen we dat. Ja. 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 Hihihi, was wel een girl. Ah, I see. And I see that you are a gentleman. Not Mr. Schmidt, but the killer. He is still at Acumen hoog large. genoeg. He is just waiting for the moment to murder one of us. We will not wait until he shows his ugly face. You have a point. Maybe you can achieve more than we can. Feel free to ask around more. I think a thank you is in order.
Precies, I hij had bijna een domme wrongly fout gemaakt. suspected Schorsch, Ja. and you saved me from making a terrible mistake. We are all workers. Insofar as we only have the will to make ourselves useful in some way to mankind. That's what La Salle says. And you seem to be one of us. You should question all those who were involved in the dispute. We moeten met One iedereen of them praten die in die must ruzie have was. done it. Ja. I don't Okay. believe that the priest gets his hands dirty himself. Then Ja. it could only have been Alois. Oké. He has Maar such a Alois sharp is fuse onze anyway. maat, toch? Totally De jongen van genuine. die paddenstoelen. He's En dat capable was of Junior. something like that. Oh ja. Question him. Ask him if he has an alibi. And don't let Ursula keep you away from him. Ah. You'll see right away that he has what it takes to be a murderer. Oké. Waar kan ik hem vinden? The Pfistner farm is located in the south of the village. Oké. The south of the village. Alois from Vestner Farm. Gaan we Regi's hut eerst nog even opzoeken? Kan dat? Kijk, de Vestnerhof is gewoon in de stad. Showmeyhof is Ja. daar. Ja, die Vestnerhof is dichterbij. Ja. Ja. Leveltje up. 6. Oei, joh. Zo. Alois van Vestner Farm. Kijk, dit moeten we nog doen. Rezi can get me a bandage or otherwise assist me with medical care. En wat moeten we hier nog doen? Die Bible verse. Oh ja. The priest and the housekeeper. Nou, dat... Of we moeten nog een keer terug naar die oma. Maar ja. Ja. En wat is dit? Oh, dit zijn geschiedenisdingen die we hebben geleerd. Woordjes. Oké. De map. Wij hadden gezien, nee, die moet ik zo'n vers even pakken, of gehoord net dat Rezi's hut was vlakbij Shormeyerhof. Maar ik stel voor dat we dat gaan doen in een volgende video. Want we hebben hier nu mooi dit Schorsch vrijgepleit. Dat vind ik een Precies. mooie scène. Ja. Dus dan gaan we in de volgende video Alois vinden, ondervragen en gelijk even wat bandages kopen bij Rezi. Ja. Dus dan zien we jullie graag weer daar. Joe, joe. Joe joe.